I love the smell of a Ubisoft WalkTrue in the morning. Hello, my name is Joe en welkom bij een nieuwe Ubisoft WalkTrue. En dat is deze keer de walkthrough van Far Cry 5 Hours of Darkness. De allereerste DLC van Far Cry 5. Als je Far Cry 3 Classic Edition even niet meerekent. Dus dit is wel degelijk de DLC die vasthangt aan Far Cry 5 zelf. In een totaalpakket van 3, dus de allereerste intussen. En die DLC gaat ons brengen naar allerlei uiteenlopende locaties. En deze eerste locatie brengt ons naar Vietnam, tijdens de oorlog in Vietnam uiteraard. Waar we in de huid kruipen van Wendell Redler, een oud-veteraan. Die woont in Hope County, dus, en die ook tegenkomt trouwens in Far Cry 5 als een zijpersonage. En in deze DLC gaan we eigenlijk terug in de tijd en beleven we zijn verhaal van hoe hij neerstort in vijandelijk gebied in Vietnam. Samen met zijn strijdmakkers en dan moet trachten van hen dus allereerst terug te vinden. En dan met hen levend zien thuis te geraken door de extraction point levend en wel te bereiken. En zoals je ziet zal dat geen al te makkelijke klus kunnen worden, want daar schoot dan leven zo'n paar van die fighterjets over en er stort eentje neer. In de verte zie je trouwens ook die lichtflitsen zo en die oranje gloed van de napalm airstrikes. Best cool. Allee. Die napalm zelf is niet zo cool, want dat had redelijk destructieve gevolgen. Maar het zit er dus wel degelijk allemaal in. Men probeert dus een soort van waarheidsgetrouw beeld wel degelijk te creëren van de situatie in Vietnam. Zij het met een Far Cry sausje over. Of natuurlijk, omgekeerd, Far Cry met een Vietnam sausje over. En dit is dus de omgeving waar we ons bevinden. Links zie je zo al de objectives die je kan doen in deze natuurlijk veel kleinere omgeving dan Hope County. Maar je kan dus POW's redden. De 3 teammates die gevangen zijn geweest, daar zie je ze even, kijk. Joker, Moses en Yokel. AA-guns neerhalen, NVA-commanders neerhalen, kampen bevrijden, dogtags vinden. Het zit er allemaal een beetje in. Het is een beetje een mini Far Cry campaign, zullen we maar zeggen. Het is dan ook DLC, dus daar hadden we ons ook wel aan verwacht. Nu in deze Far Cry 5 zitten wel, in deze Far Cry 5 DLC wou ik dus zeggen, in Hours of Darkness zijn een paar kleine gameplay aanpassingen gebeurd die van deze Vietnam geïnspireerde DLC iets unieker moeten maken, dat een beetje zich distancieert van de andere Far Cry content. En een van die dingen daarvan, ik ga trouwens eerst even hier die AA-guns, die emplacement even taggen, want daar gaan we dus naartoe gaan. Want er zijn dus een paar dingen wel degelijk aan toegevoegd aan deze DLC. En wat die zijn, dat gaan we zo dadelijk vertellen. Eerst gaan we rustig hiken naar onze objective. En dan zien we jullie zo dadelijk terug. Goed, hier zijn we dan vlakbij die eerste AA-encampment die we gaan neerhalen. En die neerhalen is eigenlijk heel belangrijk, want we gaan daar niet alleen kunnen belangrijke intel vinden, maar om gebruik te kunnen maken van de napalm airstrikes, die dus ook wel degelijk geïntegreerd zitten in deze DLC, moeten we natuurlijk dus die anti-aircraft guns neerhalen, logischerwijze. Even scannen. Ja, ik denk dat we kunnen infiltreren. En dat is dus een van die 2 grote gameplay additions in deze DLC. Dat is dus die airstrikes. Het tweede dat erbij is gekomen zijn perks die je unlockt door eigenlijk stealthy te spelen. Kijk, ik haal er zo eentje neer en rechts ligt er zo'n bolletje op. Onderaan, dat is zo onze eerste perk. Even een commander's report, dat is handig, want daar gaan we zo dadelijk naartoe gaan. Een van onze eerste teammates zit daar gevangen in het zuiden, dus dat doen we hierna. Maar je hebt het dus gezien, een van die bolletjes is opgelicht. En dus als ik 4 stealth kills weet uit te voeren en onopgemerkt te blijven, dan lichten die alle 4 op. En dus per perk, per stealth kill gaat er dus een perk extra activeren. En als je eenmaal gespot wordt, dan gaat alles terug naar 0 en moet je terug van 0 eigenlijk beginnen. En dat heeft wel degelijk een nut dus, want de eerste perk is gewoon sneller kunnen crouchen. De tweede is om stiller te zijn. En 3 en 4 hebben vooral te maken met vijanden te kunnen taggen, ongeacht of dat je de binoculars gebruikt enzovoort. Dus dat is allemaal wel best handig. En dat heeft dus wel degelijk een nut, want zoals je misschien weet of niet weet, die oorlog in Vietnam is allesbehalve van een leien dakje verlopen. De Vietcong die zaten overal. Die hadden ook overal tunnels gegraven, vallen geplant enzovoort. En dat gevoel willen ze ook hier natuurlijk eigenlijk terugbrengen. Dus dat de Vietcong overal zitten, dat het gevaar eigenlijk van alle kanten kan uitkomen, dat het gevaar overal loert, zegt men dan. En men probeert dus op die manier
een soort van beklemmende sfeer te creëren, waardoor je voorzichtiger gaat proberen te spelen. Aangezien dat dus de meest waardevolle perk zelfs vijanden kan taggen door, ja, als een soort van zesde zintuig, zeg maar. Dus op die manier probeer je dus wel stealthier te spelen om dus zo heel huids mogelijk doorheen het hele gebied te geraken. Dit gaat allemaal wel best vlot. Intussen gaan we een van onze POW's, enfin van onze teammates gaan redden, want dat is natuurlijk ook heel belangrijk. Hier had ik even een stealth kill die bijna was mislukt. Alle geluk dat mijn 4 perks nog actief zijn. Want ik heb wel lawaai gemaakt, dus nu gaan er sowieso Vietcong vanuit de bosjes komen en die gaan komen checken. Dus als je nog maar echt begint met je machinegeweren te laten kletteren, dan komt er sowieso al volk kijken wat er precies aan de hand is. Dus ze zitten wel degelijk overal. Vandaar dus al die stealthy perks. Dus je kan niks upgraden of zo, je moet wel degelijk echt stealthy gewoon spelen en dan gaan die perks dus activeren. Terwijl we dus ons begeven naar dat kamp en nog een beetje taggen. Je kan trouwens ook hier planten terugvinden om medicijnen te maken, om je te healen, dus dat zit er ook wel terug in. Zitten er ook een paar extra modi in deze Far Cry 5 DLC en ik wil die heel graag nog met jullie meegeven voor ik ze vergeet. Dit is de normal mode, dus dat zijn de standaard instellingen. Je hebt daarnaast ook een survivor mode waarbij je minder wapens kan dragen. Ik denk dat er maar 1 wapenslot of zoiets is. En dat je ook veel minder health hebt, dus dat is een iets moeilijkere uitdaging. En dan heb je ook nog eens de Action Hero mode, denk ik. Dat zich een beetje probeert te profileren als zijnde dat een soort van movie mode is, een soort van Hollywood movie mode, waarbij je dus dan geen AI-guns moet neerhalen om die airstrikes te kunnen te gebruiken en dat je meer wapens kan dragen. Dus dan kan je meer actievoller eigenlijk te werk gaan. Dus die 2 modi zitten er ook in, naast de normal mode. Dus op die manier kan je de DLC wel een paar keren uitspelen. En dat is toch wel belangrijk, denk ik, want als ik mij goed kan herinneren, heeft mijn eerste playthrough mij ik denk 3 uur of 3 uur en een half opgeleverd voor ik tot het einde was geraakt. Dus heel erg lang is hij niet. Zelfs als je bijna alle andere objectives hebt voltooid. Maar zo wordt dus die levensduur wel gelukkig iets meer verlengd. Dat je dus een paar verschillende stijlen hebt om te spelen. Modi. Zij het dat ze natuurlijk niet al te veel van elkaar afwijken. We gaan hier direct een paar airstrikes uitvoeren. Hop, daar is de eerste. En daar komt de tweede. Je kan er dus wel degelijk een paar tegelijk uitvoeren. Dat is wel best handig. Intussen proberen van toch zo snel mogelijk onze compaan te redden, onze strijdmakker, want die is dat nu natuurlijk zwaar in de problemen. Die is getroffen door een van die airstrikes. Daar had ik beter eens over nagedacht voor ik die daar zomaar heb opgedropt. Maar goed, we kunnen hem nog redden. En als je die dus redt, die 3 strijdmakkers, dus die 3 soldaten, Amerikaanse POW's, dan gaan die dus ook wel degelijk jou als allies, zoals in de Far Cry 5 main game, kunnen assisteren en helpen. En dan kan je zo dus alsnog een beetje hulp hebben terwijl je je begeeft naar de evacuation point. Met 1 klein detail, en dat zorgt ervoor dat je natuurlijk ook iets voorzichtiger te werk gaat. In deze Hours of Darkness is de dood permanent voor die allies. Dus als een van je Amerikaanse soldaten van je teammates neergaat, als die dus je kan die wel degelijk nog reviven als ze gedowned zijn, maar als ze dood zijn, zijn ze ook wel definitief dood. Hier gebeurt trouwens iets super cool. Ik leg hier juist een airstrike neer en die helikopter zweeft daar mooi en die wordt gewoon mee uit de lucht geschoten. Terwijl hier een paar van die Vietcong in brand staan en dan proberen van mij nog neer te halen zelfs. Zeer wanhopig, maar goed. En dat is eigenlijk in een notendop waar deze Far Cry 5 Hours of Darkness DLC ronddraait. Alles hangt zo'n beetje samen. Je gaat POW's bevrijden, zowel Zuid-Vietnamese, heel belangrijk, als Amerikaanse, om dus meer intel te hebben. Je kan high-value targets neerhalen voor meer intel. Die intel geeft dan weer natuurlijk waar de bepaalde points of interest zijn op je map. Waar je de dogtags vindt, waar je AA-settlements vindt, dus die encampments, om dan die neer te halen en airstrikes te kunnen gebruiken. Dus het hangt allemaal wel degelijk samen in een iets meer grounded ervaring, zullen we maar zeggen. Je hebt hier ook wel voertuigen enzovoort, maar beginnen parachutespringen en zo, dat zit er dus niet in. Het is echt wel proberen om je teammakkers zo snel mogelijk te bevrijden en dan met hen allen heel huids naar huis te geraken. Al moet je dat niet doen, dat is geen verplichting, maar het kan zeker en vast helpen. Far Cry 5
Hours of Darkness DLC, de allereerste, is dus beschikbaar sinds 5 juni. Daar kan je nu al mee aan de slag met de verschillende modi. Intussen wachten wij rustig op de volgende DLC. Maar ik zou zeker en vast eerst aan jullie aanraden om sowieso de sociale media in de gaten te houden voor meer informatie omtrent release data van die nieuwe DLC. Als ook jullie erop te wijzen dat in het kielzog van E3 er een aantal nieuwe Ubi-games gaan aankomen, zowel dit jaar als volgend jaar. En voor al die trailers en informatie moet je ook op diezelfde sociale media zijn. Dus jullie hebben alvast meer dan genoeg informatie om op te zoeken. Zo, wij wensen jullie alvast veel succes toe in het door de oorlog geteisterde Vietnam in deze nieuwe DLC. En dan zien we jullie hopelijk in een volgende Ubisoft WalkTrue terug.